Zal ik als super slapen op die vrijdagochtend? Kijk, wat maakt je in die badkamer wel was? Niet had er heel was en mijn body was. Voor wat nou? Een vrouw zou werken, maar daar is er een man. Is die bank afgelost? Is die bank afgelost? Ja, als dat je is nodig ook. is, ik kan ze maar transfer. Moet je waar in die pijk zien? Ja, wat? Ik heb gestaan met haar gevast. Was fijn, Ja, weet me zo met de was. maar moest je was? Kom ik was, je kan je handjes zo. Die kaart, die geld aan transfer, ne? Alsjeblieft, Pikes. Die kaart moet het, die geld moet transfer. Dank je, Pikes. Dat is alles, meneer nog was.